Ik denk dat we nu juist mij elkaar, de ondernemers van Dokkum in deze omgeving, moeten steunen. Dat we mij elkaar laten zien van we zijn samen in. En we hebben ambassadeurs nodig, omdat we nu in deze tijd heel weinig publiek natuurlijk hadden in Dokkum, wat ook heel logisch is. En we moeten erom denken, zodra de piek is west en zodra alles weer een beetje op gang komt, dat we onze stad laten groeien, laten bloeien. En we moeten elkaar wel op hecht houden en net vergeten hoe mooi en prachtig dat onze stad is. De meesten kunnen foto's van Dokkum delen van onze hotspots. In onze website en zeggen wat onze hotspots binnen. Bijvoorbeeld Ius Rido, Sorella, 1622. En ik denk ook dat we mij ook gewoon recensies moeten schrijven over deze winkels. Hoe geweldig dat ze binnen, wat voor goede dingen dat ze doen. En keep online, maar wel lokaal. Dus bij deze, bij onze hotspots. Denk gewoon om elkaar en verspreid je aankopen lokaal. We laten zien tijdens dat Admiraliteitsdagen hoe groot dat wij binnen als een stad. En op dit moment zijn we natuurlijk heel iets, maar we bouwen met elkaar, binnen samen met elkaar. En we kennen dit samen met elkaar om. Dus ik roep iedereen om de blauwe pit weer in de lampen te doen. En met elkaar, de verbondenheid en het samen met elkaar. We zijn er van elkaar, we zijn er met elkaar. En gewoon, wij gaan zo druk met boekings. Hoe stil is het nou? Het is heel stil. Ja, we krijgen alleen maar annuleringen. Reserveringen komen er niet meer. Dus op dit moment is het gewoon heel rustig. We wachten dit gewoon al die jaar. En het is gewoon heel verdrietig. Het is voor iedereen verdrietig. Iedereen merkt het. En we hopen dat dit dat we snel de piek zullen krijgen. Ik zie de toekomst nog wel heel goed in hier. En we moeten er mij ook over verzorgen dat we mij ook deze tijd gewoon kunnen trosteren. De hele impact dat we net moeten vieren in wat voor mooi gebied dat we mee wonen en werken en leven. En laten we dat juist met elkaar uitdragen, hoe mooi dat dit gebied gewoon is. En ja, laten we dan de positiviteit met elkaar opzoeken en laten we elkaar positief benaderen daarmee.